Nou goed, vandaag is het hartstikke druk, dus ik geloof wel dat onze straat gevonden wordt. Ja. Gino, dus er is heel wat te doen op Facebook over jouw appels. Kun je dat eens kort uitleggen? Wat is er aan de hand? We hadden 2 koelcellen vol met appels nog, biologische Jonaholt. En die kreeg ik eigenlijk niet op een normale manier verkocht. En uiteindelijk, mevrouw Nicole die zei van, ja, misschien moeten we iets met No Waste Army doen. Dus lang verhaal kort, daar een mailtje aan toegestuurd. En uiteindelijk is het balletje gaan rollen. Dus die hebben dat uiteindelijk filmpje gemaakt, gedeeld op internet. En nou ja, goed, zo is dat bijna viraal gegaan, denk ik. Gino, is dit heel normaal dat dat op deze manier moet? Dat die vraag zo wegvalt in de wereld? Nou ja, goed, en de fruitteelt niet echt, maar goed, je hoort het nou van het jaar heel veel. Hè, de overschot aan aardappelen en aan uien en wortels. Dus het is eigenlijk een hele rare markt op het moment. Maar hoe doe je dat op een normale manier? Ze gaan naar de Belgische veiling en dan worden ze naar Delhaize of naar Colruyt of naar Bioplanet of gaan ze naartoe. Dus het was eigenlijk de bedoeling dat dit jaar ook zou gaan gebeuren. Alleen er is veel te veel aanbod en of te weinig vraag, een van de twee. Maar goed, er is een overschot, dus ja. Mensen moeten wat dat betreft minder kritisch zijn, denk ik. Het is een grotere appel of een te kleine appel, die is hetzelfde qua smaak. Dus alleen die past dan niet op een schaaltje of niet net mooi in een pakbladje. Hoeveel heb je hier nu nog thuis staan? Nou, een No Waste Army die heeft er al afgenomen en die komt morgen de laatste vracht halen. En dan heb ik nog een paar ton thuis staan voor onszelf en voor de huisverkoop. Een paar ton, dat zijn heel veel appels hoor, volgens mij. Dat zijn, ja goed, die eet ik zelf niet op, dat klopt. Maar, alhoewel, ik eet wel een appel per dag. Dus, Ja.